Wij zijn aan het helpen met de school te inrichten. We gaan naar een nieuwe school. We lopen hier allemaal in onze verhuiskleren. We zijn aan het verhuizen. Eindelijk. Ver hoeven ze niet te verhuizen, want het nieuwe gebouw staat recht tegenover het oude. Toch is het nog geen makkie. Is het ook zwaar? Soms. We moeten de boeken doen van de bibliotheek, maar die zijn wel zo zwaar. Ja. Dus soms moeten we ook met de lift. En hoe is het om hier rond te lopen in een gebouw wat nu nog helemaal leeg is en waar nog helemaal geen leerlingen zijn? Ik vind het wel leuk, want het is niet echt super druk en alles vind ik wel. En dan kan je een beetje kijken waar dat alles staat en dat. Wij zijn er heel blij mee, want anders moeten we het zelf doen. Zij hebben nog beter in beeld hoe ze de boek in de boekenkast neer moeten zetten dan dat wij dat moeten doen. Wat is nou het allerleukste aan vandaag? Dat je gewoon even mee kan helpen, dat je even van het gamen weg bent. Van het gamen weg zijn? Ja. En dat je even wat anders kan doen. Dat je niet je een hele dag verveelt. 2 dagen lang is er bedrijvigheid in het gebouw. En dat is voor de leerlingen een mooi extraatje. Pas woensdag moeten we naar school. Want ja, alles moet uitgepakt worden, alles moet geïnstalleerd worden. En ze zijn nog steeds bezig aan het schoolplein. Ja, en extra vrij. Alle leerkrachten zijn aanwezig. Er zijn wat ouders, er zijn wat buurtbewoners. Zelfs kinderen die komen helpen met de school inrichten. En of het nieuwe gebouw een beetje in de smaak valt? Ja, heel mooi. Mooi. Ik vind de school ook heel mooi, omdat het helemaal hout is. Dan geeft het een beetje een huiselijke sfeer. De groene dingen vind ik wel hier mooi en ik vind de inrichting van de klassen ook wel goed. Ook heel gaaf en ook gaaf dat er een lift in zit. En we zitten nu ook boven. Bij het vorige gebouw was dat niet. Het is een heel bijzonder gebouw. Het geeft een prachtige natuurlijke uitstraling. Maar het is ook gebouwd met materialen van de oude school. We hebben oude stoeptegels zijn gerecycled. En zo zijn er nog allemaal facetten zeg maar, die terugkomen. Toch hebben ze ook wel zin om woensdag weer naar school te gaan. Ja, eigenlijk wel. Ik heb er best wel zin in. Ook een beetje verkennen en zo. Maar het is, want bij de volgsschool waren we echt heel krap vooral. En nu is het heel veel ruimte. Dus dat is ook wel fijn. We zaten in een heel gedateerd gebouw wat eigenlijk niet meer voldeed aan de huidige onderwijsnormen. Het was ook te klein, dus we zaten echt dicht bij elkaar gepakt. En nu hebben we een prachtig nieuw kindcentrum waar ook eigenlijk van 0 tot 13 onder één dak zit.